zien. Volgens mij is dat iets van een UFO of zo. Zo loopt meteen weg. Oh, kijk. En daar bleef het hangen. Daar berust het. Dit punt. Ja, met die ster. Met dit punt berust het. Tenminste, daar heb ik het zien beginnen. Maar dat is gelijk. Dat moet Hoe is dat dan? Weet ik niet. Dan krijg ik niet fatsoenlijk gefilmd, dus het is donker. Dat is gelijk.